Ja, Thijs, die 5 mensen wat vastgevangen is in drugs en bouwen, man. Dit is wel lichte korrels voor jullie. Thijs. SD running this beat. Kegi bra, kegi bra, kegi bra. Kegi bra, kegi bra, kegi bra. Kegi bra, kegi bra, kegi bra. Ja, Thijs, man. Waarom? Bra, kegi, ik kom dan nog na. Ik heb van mezelf gezegd dat ik ga dan nog rip. Toen was ik vastgevangen in een fucking trip. Moet daar relaxen, nou op fucking stress. Die heren zal u altijd bless. Hij maakt dan mooi op sis. Als ik wil, dan begin ik rip. Of ik vat die mic en ik zwet. Ik doe het voor mijn ma en mijn pa. Kijk, ik blijf altijd ka. Luister altijd naar jouw ma en jouw pa. Die leven raakt niet zwaar, die leven is in gevaar. Als je jouw oor uitveet, dan gaan ze skrik. Nou hou op, ik beginnen bid. Voor ik beginnen ruk. Poet hou op, van zij gaan skrik. Ze beginnen bid of beginnen spit. Los die tik. Zij zei die boy, vuistelen wat jy zei. Kus op die beat, was er ook geweest, kan poen geweest. Wat ik sê net dankie vir die Here wat daar was vir my. Hy het my nog 'n lewe gegee. Hardloop ek na my pa toe, ek ga jou by hom toe. Vra my pa my wat is vir my seun, vertel ek hom wat gebeur het. So mense asseblief moet nie meer in die ander loopie. Lewe is gevaarlik, jy sta ek bid nou elke dag voordat ek gaan slaap. Dankie Here dat jy daar is vir my. Ek is altyd